Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne en Rusland. We zagen namelijk gisteren de grootste raket- en droneaanval van Rusland in deze oorlog. Hoe is dat zo gekomen? Nou, een van de dingen die interessant is om te weten is dat Rusland en Oekraïne een tijdje geleden een deal hebben gesloten. Ze hebben gesproken met elkaar en ze hebben een deal gesloten. Ze hebben namelijk de deal gesloten dat ze elkaars energievoorziening niet meer zullen aanvallen. Nou weten we van de afgelopen weken dat het een heerlijke deal is geworden waar niets van terecht is gekomen. Maar hoe komt dat dan? Nou, dat moet ik toch even uitleggen. Die deal is gesloten. Ze hadden afgesproken dat niet meer te doen. Maar toen viel Oekraïne Rusland binnen. En dat was voor Rusland de reden om te zeggen, oh, maar dan is die deal met die energievoorziening, die is ook van tafel. Dat had dus niks met elkaar van doen. Er is een oorlog gaande, maar Rusland heeft dan een deal gesloten en besluit dan eenzijdig, oh, maar die telt nu niet meer. Nou, dat geeft dus heel goed aan wat Oekraïne al zo vaak zegt. Je kan geen deals sluiten met Rusland. Met Rusland kan je alleen een deal sluiten als je het wapen op de kop zet. En als ze dus weten van ik kan hier niks doen, want dan wordt mijn kop eraf geschoten. Alleen dan kan je een deal sluiten met Rusland. Dus dat bleek nu ook weer. Nou, Rusland heeft toen na die inval van Oekraïne in Rusland energievoorzieningen aangevallen. En direct daarop heeft de Oekraïne gezegd, oké, dan is die deal van tafel, dan pakken we jullie ook aan. Nou, daar is die olieraffinaderij die al 9 dagen in de fik staat, is daar onder andere het gevolg van. Nou is van de week ook gevierd dat Oekraïne 33 jaar bestond. En het was voor Rusland reden om dan rond die tijd een enorme aanval te doen. Er waren zo'n 100 raketten en 130 drones die tegelijk werden afgevuurd. Ja, de reden dat je dat tegelijk doet is dat je ze wil overweldigen. De verdediging moet het zo druk hebben dat er toch een paar doorkomen. Nou, er zijn er 230 zijn er in totaal afgeschoten. Zo'n 30 zijn er doorgekomen. Ja, en dat heeft dus verschillende zaken geraakt. Onder andere energievoorziening, een historische kerk en een aantal huizen. Ja, heel veel is er geraakt, maar heel weinig militaire doelen. En dat is dan toch wel weer raar dat ze het zo doen. Ik blijf zeggen dat die raketaanvallen en droneaanvallen van Rusland toch een teken van onmacht zijn. Ze kunnen die Oekraïense legeronderdelen niet hard genoeg raken en kiezen daarom voor andere doelen. Bijvoorbeeld een kerk, een museum, dat soort zaken. Wat wil Rusland? Rusland wil die Oekraïense identiteit willen ze vernietigen. En dat doen ze dan door musea te raken, door scholen te raken, door ziekenhuizen te raken, kinderziekenhuizen, maar ook kerken. En daar gaat het ze dan om. En dat ze die militairen dan niet kunnen raken, ja, dat is dan even goed van Oekraïne dat de militairen zich zo verspreid hebben dat een raket niet interessant genoeg is om die af te schieten op een militair doel. En aan de andere kant is het natuurlijk wel diep triest dat Rusland zich verlaagt tot dat niveau dat je dat soort doelen raakt. Het maakt alleen maar in mijn ogen de vastberadenheid van Oekraïne groter. De haat tegen de Russen ook groter. Dus het gaat die oorlog niet verkorten wat Rusland nu doet. Eerder gaat het ervoor zorgen dat Rusland harder aangepakt gaat worden. Nou, wat is dan nu nog steeds gaande? Die inval in Rusland die is nog steeds aan het uitbreiden. Het is Rusland niet gelukt om dat tot staan te brengen. Het is wel zo, op het moment dat Oekraïne merkt van hier is veel weerstand, dan gaan ze niet door. Want ze willen zo min mogelijk mensen verliezen. Dus Oekraïne is steeds aan het proberen, waar kunnen wij doorrijden zonder veel weerstand te ondervinden. En kunnen we er omheen of zonder dat we dus iets verliezen. Aan de andere kant in Oost-Oekraïne is het zo dat Rusland keer na keer blijft aanvallen. Gewoon 100 aanvallen op een dag minstens. Ja, en daar blijven ze dan af en toe toch een succesvolle aanval hebben. In heel veel van die aanvallen is er dan af en toe toch een succesje. En dan kost het weer een stukje grond. En het wordt wel lastig. Er zijn nu een aantal plaatsen zoals New York daar, maar ook een aantal andere plaatsen die nu
of al veroverd zijn of ja, dreigen te worden veroverd. En dat wordt wel een probleem, want ja, dan moet je als Oekraïne steeds verder terug. Het is heel vervelend. Het zijn slagen die je verliest om de oorlog te winnen. Maar dat doet wel pijn. En dan denk je op een gegeven moment ook van, ja, ben je het nou onderhand niet zat en wil je die Russen dan keihard terugslaan. Maar dat doe je dan op het sterkste punt. Dat moet je gewoon niet willen doen. Nou, een van de dingen die dus de reden is van die inval in Rusland, is dat Rusland gedwongen moet worden om mensen weg te halen daar waar ze nu aanvallen. Nou, Rusland doet er alles aan om juist op dat punt waar ze het sterkst zijn, ook het sterkst te blijven. Maar ze moeten soldaten elders weghalen. Zelensky heeft aangegeven, die aanval in Rusland zelf is één stap van meerdere stappen die wij gaan uitvoeren. Nou, wat kan er dan nog meer gebeuren? Nou, een heleboel. Een van de dingen waarvan we weten dat er nog gaan komen is de F-16. Wat gaat die brengen? Het is nog onduidelijk. Een ander ding wat gaat komen, wat ook al bekend is gemaakt, is dat ze nu drones met stralendrijving hebben ontwikkeld, de Oekraïners. Dat houdt in dat ze nu zo'n 24 vliegvelden in Rusland kunnen gaan bereiken met die drones met straalaandrijving. Ik ben heel benieuwd wat er gaat brengen. Dat zijn al 2 verrassingen waarvan we het weten. Zelensky heeft niet verteld wat er nog meer gaat komen. Maar ik verwacht dat er nog wel wat verrassingen gaan komen. Want zo werkt Oekraïne. En ja, dat moeten we dus eventjes toch gaan afwachten van wat gaat het dan zijn. Maar ik denk dat we toch wel wat gaan zien. Die oorlog is voorlopig nog wel even gaande. De Russen weigeren nog steeds te geloven dat ze hem al verloren hebben. En die aanval met die drones en raketten heeft Rusland overigens zeker 1,2 miljard dollar omgerekend gekost. Zoveel heeft dat gekost, 1 aanval met zoveel van dingen. Dat heeft Oekraïne ook gekost, want er zijn natuurlijk een aantal dingen vernietigd. Maar 1,2 miljard, daar had je toch mooie dingen mee kunnen doen. Dat is dan 1 aanval die Rusland eventjes heeft gedaan. En ja, we zien nu dat Rusland echt aan het verarmen is. De bevolking heeft er last van, er is inflatie. En de infrastructuur in Rusland zelf, ja, die begint toch wel wat te verkruimelen, zullen we maar zeggen. Bruggen storten in, dammen storten in, wegen zijn slecht. En ja, dat begint zich toch wel te uiten, te zien, te worden dat het een stuk slechter gaat met de economie in Rusland. Hij stort nou niet in die economie, dat is nog niet zo, maar het gaat wel slecht. Ook de bevolking, de bevolkingsgroei is een bevolkingskrimp geworden en dat neemt nu ook toe. Met name natuurlijk omdat ze al 1000 soldaten tot 1200 soldaten per dag verliezen, dat is 1. Maar ja, ook op de lange termijn zie je gewoon dat de bevolking van Rusland waarschijnlijk aan het eind van deze eeuw een derde kleiner is als dat deze nu is. En dat patroon, dat is zichtbaar en ja, dat is toch wel behoorlijk fnuikend voor Rusland zelf. Daarmee kan je zo'n groot land eigenlijk niet goed bevolkt houden. Zeker niet als je dan ziet dat andere landen wel de bevolking op peil houden. Vond je de video interessant? Dan geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan, druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Moet je wel voor ingelogd zijn op YouTube uiteraard. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.